Die ezel die had gereden op mijn die doet 65 waard. Had enkeld willen, dan gaat er hier lennig in. En dan nooit eruit. Maar dan komt er ook dat weer. Nou, dan vleien ik, dan ga ik helft gewoon om bij thuis te krijgen. Dan heb je er echt onthouden, dan daagt er je uit. Dan vleurt er om je heen, dan vleurt er weer nog die kant uit. En zo, wat had ik al een keer uit nooit blijven. Toen weer er al in hempels. Dan heb ik 3 keer om zagen, doe bij al het hempen. Dan zie je me om mijn ezel, ja, nou die hier. Oh, jezus. Bella, kom. Bella, kom. Nou, dat ga ik net zien, maar ik denk dat er maar zijn kopje omzetten had. Even op mijn onbewaakt ogenblik. Ik is lekker klieren, ja. De laatste niet ontzettend waren rood, maar dan weer ik bij om te klieren. Dan ga ik op mijn blaas. Sluit ik hem op in het bootjes. En maar toen begon het te balken. Als de kaai eruit ben, dan begin ik een beetje geduld op. Dan begint ik te balken. Nou, dan krijg je daar in dat pantje. Ja, ik ga daar ik hem melken, dat komt er dan. Hè. Dan ga ik hem in het bootjes. En dan soept er deze maal dit pantje leeg. Hij scheurt het wel. Want ik ga hem vast en dan zet hij maar de kop daar de hek uit. Dan zit het net vlug en al loslaten, dan begint het te balken. Jo, liek je bot op je ezel. Jo, dat is ook wel. Maar ga ik geen lange eren, hoop ik. Is het rauw? Nee? Nou, laat het maar zitten. Zo, dan gaat de verzaal wel al. Hè? Ja, nou hebben we 2 ezels, hè? Ben haalt dit al zijn, had maar als een ezel hebben. Nou is je erin, nou heb ik 2. Hè? Hey. Och. Hè? Hij is wel een beestje. Nou, dat is een vraagteken. Dat is een vraagteken waar het Noordwesten is. Een beest dat jet net. Die man van mij kan nou jaren, dus die moet dan niet eens wat 10 beetje meer verstaan, denk ik. Zo hier dacht ik. En bellen? Hé. Hey. Nou, bloot nog mooi stingen.